leden van de Staten-Generaal. En van de lage landen, want dit raakt ons allemaal. Leden van het leven, leden van de tijd, leden van de toekomst en verleden dat voorbij. Ik spreek tot u in het heden, ik spreek tot jou en mij. Ik spreek tot wat wij delen, dat is deel van leden zijn. Ik spreek tot wat wij delen, dat is deel van leden zijn. Wat valt er in een tijd als deze nog te zeggen? Wat valt er nog te zitten en te overleggen? Wat valt er nog mee? Wat valt er nog op? Wie valt erin als iemand uitvalt en stopt? Wat valt nog op zijn plaats? Ieder half antwoord brengt een hele nieuwe vraag. Wat leeft er? Wat leeft er in ons land? Wat leeft er? Wat is er aan de hand? Wat leeft er? Er leeft een hoop. Een hoop zorgen, een hoop verborgen, een hoop onzekerheid over morgen. Een hoop schulden, een hoop tekort, een hoop bezuinigd en opgeschort. Een hoop gebroken, een hoop kapot, een hoop vervlogen, een hoop verdord. Een hoop veranderd, een hoop nog steeds, een hoop gebleven, een hoop bezweek. Een hoop gegeven, een hoop vergaan. Een hoop gefaald, toch een hoop gedaan. Een hoop gefaald, toch een hoop gedaan. En nu staan we op een schip zonder stuurman. De sluis opent, de stroom versnelt, de storm is hier, ze was al lang voorspeld en de rivier voelt steeds vaker als water naar de zee dragen. Dus misschien is het oké om afgehaakt te zijn. Misschien is het oké om vrij te zwemmen. Misschien is het de bedoeling om tegen de stroming in. Misschien zit in woorden uiteindelijk de zin. Misschien zit in woorden uiteindelijk de zin. Misschien ben ik meer visser dan vis. Misschien kan ik op water lopen. Misschien zit de sleutel niet in weten, maar geloven. Ik kan hier staan en beweren dat ik weet waar we heen gaan. Maar wat is een regeringsbeleid als geen ene regering beklijft, als ons land stuurloos drijft? Genoeg lijden, maar geen leiding. Genoeg beurzen, maar geen koers. Genoeg netwerk, maar geen verbinding. Genoeg, maar geen genoegen met. Ik zie hoge nood, maar lage resultaten. Ik zie hoe het makkelijker gezegd dan gedaan. En ik zie hoe mensen die lusten naar macht bang zijn voor de verantwoordelijkheid die daarbij wordt verwacht. Dingen door de vingers zien zorgt voor handen op de verkeerde plekken. Water bij de wijn geeft nog steeds vieze vlekken. Dus als je me vraagt hoe nu verder, moet ik eerlijk bekennen dat ik het verder niet weet. Ik ken wat mooie woorden die leuk klinken op tv, maar wijs ik 1 vinger naar migratie, dan wijzen er 3 terug naar een probleem van mijn eigen creatie. Mensen lezen niet langer de fabeltjeskrant, want ze willen niet leven in een fabeltjesland. De waarheid maakt vrij, maar er is steeds vaker een gevaar voor wie de waarheid verspreidt. Het wordt steeds heftiger. Please don't shoot the messenger. Ik zoek geen reden voor de troon, ik hoef geen kroon. Een microfoon is meer dan mijn verdiende loon. Er is maar 1 koning. En ik zal je laten zien, als minister van de waarheid ben ik dienaar van dien. Ik ken niet de hele route, maar ik kan je wel de weg wijzen. Ik kan ten eerste zeggen, laat ons kritisch naar onszelf kijken. We hebben heel veel geld verschoten. Zijn aan onszelf voorbij gevlogen en nu zijn wij gekomen tot een wereld van verschil. Een wereld waar gelijk staat aan wie het hardste schreeuwt. Een wereld waar een land zo klein toch grote invloed heeft. Soms verleg je grenzen door het trekken van een streep. Soms gaat oranje in rood gekleed. Vaak vergeten wij het wonder van de Rode Zee. Vaak vergeten wij dat wij al in het beloofde land leven. Vaak hebben we moeite met vergeven, zowel de ander als onszelf. Vaak zo gericht op cijfers dat we vergeten wat telt. Veel is niet in onze handen, maar veel ook weer wel. Wat kunnen wij veranderen met wat ons is verteld? Wat geldt voor ons als waardevol? Hoe worden kinderen gevormd door wat zij leren op school? Jong geleerd is oud gedaan, dus wie laten we zitten? Voor wie gaan we staan? Een veilige haven maakt je klaar voor de reis. Het is dus wijs te investeren in het onderwijs. Dat leren niet presteren, maar weer leren mag zijn. Dat wij leren over leven, voorbij overleven. Leren over mensheid en wat mens zijn betekent. Leren dat haat altijd voortkomt uit angst. Dus degene met de grootste bom is eigenlijk het bangst. Degene met de grootste mond wil eigenlijk gezien. Degene die verdeeldheid zaait zoekt eigenlijk een vriend.
Laat ons leren dat je liefde niet kan verdienen. Het is een bron om uit te putten en een doel om te dienen. Het is een taal om te spreken en een weg om te gaan. Het is een wapen dat zelfs de dood kan verslaan. Het is een hoop. Het is een hoop. Het is een hoop op leven. Dus wat leeft er? Wat leeft er in ons land? Wat leeft er? Wat is er aan de hand? Ik zag eerst alleen de wonden, maar nu ook het verband. Er is een hoop. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop op leven. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop gegeven. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop geschreven. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop op beter. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop gebeden. Er is een hoop, er is een hoop, er is een hoop op zegen. Er is een hoop, er is geloof en er is één ding zeker. Dat een wereld van verschil vraagt om een wereld verenigd.